Beste luisteraars, welkom bij het programma De Nachtuitzending. En wel de nachtuitzending van de maandag op de dinsdag. En de hele nacht zijn we er, tot een uur of zeven. Waarbij u dus herhalingen krijgt van alle programma's die in het weekend te horen zijn geweest. Ik wil ook welkom heten meneer Codrington. Ik hoop dat u erbij zit. Meneer Codrington is de man die voor ons alle programma's die u op YouTube ziet, op YouTube plaatst. Wij hadden u verteld dat wij in elk geval vanavond een gesprek zouden hebben, een live optreden zouden hebben van de heer Guillermo Samson uit Paramaribo. Die hebben we nu aan de lijn. Meneer Samson, goedenavond. Goedenavond, Iwan. Nou, we zijn eigenlijk... En vandaag was Pagua. Heb je een mooie Pagua-dag gehad? Nou, ik heb er niet veel van gemerkt, want ik was de hele dag thuis. Ook in verband met dat heel corona-gebeuren in de hele wereld. En ik probeer natuurlijk zo voorzichtig mogelijk te zijn. In feite, mijn hele leven bestaat van werk naar huis, huis naar werk. En zo af en toe incidenteel ergens naartoe. Maar als het niet nodig is, ga ik het huis niet uit of ga ik mijn kantoor niet uit. Ja, en maar die Pagua, het was frappant dat er juist geen lockdown was op Pagua. Er was geen lockdown, maar van overheidswege is er een beroep gedaan om het in huiselijke sfeer te vieren. En als het kuiven niet enigszins kon, niet op straat te gaan. Oké. Zijn er nog opvallende nieuwsfeiten te noemen deze dagen? Nou, ik ben even geschrokken vandaag hoor, toen ik zo'n beetje bezig was de berichten eigenlijk door te nemen. Een van de berichten, dat komt eigenlijk van Sun News, dat kinderen gedumpt zijn langs de weg. En het gaat om twee kinderen. Ze zijn gisteren rond middernacht in de regen gespot door het personeel van de Stichting Suriname Centrale Ambulance Dienst. Surcat wordt dat ding hier in Suriname genoemd. En dat is gebeurd aan de Pourwadiweg in het district Wanica. En uit navraag van het personeel bleek dat het om een broer en een zus gaat van respectievelijk 8 om 10 jaar. De politie van Lelydorp werd toen ingeschakeld. De kinderen zijn door hun ouders uit huis gestuurd, moet je begrijpen, en vanwege huiselijke omstandigheden. En naar zeggen van die kinderen zouden zij bij hun grootouders moeten gaan. Echter weten ze niet waar deze wonen. En uit het gesprek met die kinderen door de politie bleek dat zij ook niet met de dood werden bedreigd. En de politie heeft inmiddels de zaak overgenomen en is gestart met een diepgaand onderzoek. De kinderen zijn voorlopig in een kindertehuis ondergebracht. En samen met de kinderpolitie en het bureau familie en burgerrechtelijke zaken, BUFAS wordt dat ding hier genoemd, zal nagegaan worden hoe de kinderen verder te helpen. Het is, wat mij opvalt is dat de laatste tijd is dat er ontzettend veel kinderen gedumpt worden. Er was zelf laatst eentje die ergens in een kelder gevonden is, geloof ik. En mensen die over die brug springen. Het is werkelijk verschrikkelijk wat er allemaal gebeurt deze dagen. Dus weet je, wanneer wij zo bezig zijn, Ludwig en ik, maar vandaag luisterde ik ook naar een vraaggesprek dat je had met Edward Belfort en iemand belde om een of andere flutopmerking te maken. En het lijkt alsof wij onwaarheden vertellen, maar we maken verschrikkelijke tijden op dit moment onder deze regering mee. En het is geen kwestie van tijd, dit zijn eigenlijk zaken die je zou kunnen aanpakken, want de politie is er, de instellingen zijn er en instituten moeten weer eigenlijk op poten geholpen worden. Maar er komt eigenlijk van die regering niks uit. Het enige wat die regering, zoals ik elke zondag aan u doorgeef, doet, is zoeken naar geld, naar dollars. En nogmaals, het volk, de mensen die interesseren deze regering echt niet. Dit heb ik voor het eerst meegemaakt in mijn leven. Trouwens, ik kan u nog verder vertellen dat hoe die goede man, dat is die activist Piquet, die is weer bezig
Want hij heeft een opmerking gemaakt dat dit de slechtste regering is die we ooit in Suriname hebben meegemaakt. En net als ik, zeg hij eigenlijk, het is tijd voor een zakenkabinet. Waarom dit eigenlijk? En ik zeg, ja, net als ik, omdat er geen optie in Suriname is. Er is geen alternatief. De nieuwe jonge partijen die stellen niet veel voor. Ik denk ze zullen niet anders zijn dan de oude garde, zoals wij hebben gezien. We hebben pas nog meegemaakt dat leiders van politieke partijen beleidsadviseurs zijn benoemd voor verschrikkelijk veel geld. De voorzitter van de NPS, waarvan mensen zeggen het wordt nu hoog tijd dat hij plaats gaat maken voor iemand anders. En die partij willen ze niet dat de NPS compleet kapot gaat, verloren gaat. Dat hij gaat wijken voor iemand die het namelijk beter kan. Maar ik las dat deze man gewoon 70.000 gulden krijgt. Anderen hebben gezegd, ja, neem ook het salaris of de vergoeding die hij kreeg van de ADEC, waar hij namelijk werkte. Dan kom je misschien al op de boven de 100.000 gulden. En hij zegt, ja, dat geld gaat hij namelijk geven aan sociale instellingen. Maar wij weten dat deze voorzitter bijvoorbeeld een structurele leugenaar is. Alles wat uit zijn mond komt is liegen. Dus dat dat het geval is, zien is eerst geloven. Ja? En als je niet oppast, dan is hij zelfs, als hij niet oppast, is hij zelfs voorzitter van die stichting waarover hij het heeft. Dus eigenlijk, die stichting geeft eigenlijk hulp aan zijn eigen stichting. Dus dat soort van dingen vinden allemaal plaats. En waarempel, veel mensen springen van bruggen. Mensen, twee weken terug las ik dat 7 mensen zich gewoon garmaxoom, een verdelgingsmiddel, hadden gebruikt. Want ze zien het niet meer zitten. Huizen worden verkocht, mensen komen op straat, mensen kunnen niet eens fatsoenlijk eten. Kinderen worden verwaarloosd, want de ouders hebben geen geld. Bus is namelijk onbetaalbaar. En om terug te komen op datgene wat ik u vertelde over die activist Cibrano, hij vindt dat de tijd van vreedzame betogingen voorbij is. En Piqué kondigt op zijn Facebookpagina aan dat hij op 7 april aanstaande de straat opgaat om te protesteren tegen het beleid van de regering Santokki. Piqué zegt dat die regering Santokki de slechtste regering ooit is in Suriname. En ook in de Surinaamse geschiedenis wel te verstaan. En het is nu tijd voor een zakenkabinet. Genoeg is genoeg. Hij zegt, wij kunnen niet meer aanzien hoe dit land ten onder gaat. Eerlijk is eerlijk, ergens diep binnen, ondanks zegt hij dat ik geen fan ben van Chan, had ik toch ergens gehoopt op een beter bestuur. Een betere beleidsvoering, niks is minder waar. Regering, jullie kunnen het werk niet in jullie eentje doen, zoals door een professor hier in Suriname is beweerd. Het is meer een family and friends affair. En daarom pleit hij voor een zakenkabinet. En Piqué vindt het nu tijd voor een zakenkabinet. En hij zegt, wij zeggen ons vertrouwen op in de slechtste regering ooit in de Surinaamse geschiedenis. Geen tijd voor petitie, zeg hij. Geen ruimte meer voor dialoog. Geen tijd voor nieuwe afspraken. En de verruwing en de toename van de criminaliteit. Maar het is niet alleen maar criminaliteit hoor. Het is ook jeugdprostitutie, dodelijke prijzen voor levensmiddelen. Hij heeft het ook over de werkloosheid, de zelfdoding, trauma, verlammingen, verzieking, relatiebreuk. Bandeloosheid en stress zijn zaken waar Piqué zich onder andere zorgen over maakt. Dat zijn zaken die ik elke week weer entameer in het programma daar bij jullie. En we worden in het nauw gedreven, vandaar die rare sprongen van mensen. Mocht het zo doorgaan, dan vreest hij dat het ergste voor Suriname en dit jaar al het feit zal zijn. En bij een eerdere protestactie, moet u weten, liep Piqué een armfractuur op toen hij werd afgevoerd naar het politiebureau. En de regering is volgens Piqué niet bezig met het volk, maar met zichzelf en met campagnevoering. En deze regering zegt tegen 2025 waarschijnlijk niet. Het is een kwestie van tijd, want we gaan er allemaal aan. En wat dat aangaat, ligt hij er niet naast. Het zijn harde feiten waarover hij praat. Dat is niet best. En nou, dat weten we aan de ene kant wel. Maar aan de andere kant zeg je van ja, je hebt toch een aantal ministers die daar zitten. Die mensen die kunnen toch ook nadenken. En er zijn ook
die kunnen toch zeggen van president of minister-president, het gaat niet goed. Ik zag meneer Brunswijk volgens mij weer onder een of andere afdak die door vrouwen werd gedragen en hij liep daar. Ik heb dit nog nooit meegemaakt, maar kennelijk is het een traditie misschien uit het binnenland, ik weet het niet. Maar ik bedoel, het moet toch geen tijd zijn voor deze flauwekul. Er moet toch nu aangepakt worden in het land als er zoveel mensen zich geroepen voelen om te zeggen van ik wil het leven niet meer aangaan. Kinderen die worden of vermoord of op straat gezet. Nou, dat is toch verschrikkelijk? Ja, dat is schering en inslag op het ogenblik. Ik heb het geëntameerd, ook daar binnen het parlement. Die doet er wat aan, maar hij moet het niet doen, de ministers. Maar gelet op het feit dat al die ministers op eentje misschien niet equipped is voor hun taak. Je moet er rekening mee houden, deze regering is een pietje play. Het is niet door Santokki samengesteld. Maar Santokki heeft het overgelaten voor zijn kroonprins. Zo'n beetje. En die man heeft er natuurlijk voor gezorgd dat alles wat binnenkomt eigenlijk minder dan hem weet. Want in het land der blinden is één oog koning. En in dit geval, meneer, in dit verband zie je eigenlijk die grote rommel waarin wij verkeren. En ik kan u zeggen, als je het mij vraagt, het komt niet meer goed. Het komt absoluut niet meer goed. Of, net wat je, net wat Piquet zeg maar, wat ik u al gisteren zo'n beetje in het programma heb gezegd. We moeten misschien over naar een zakenkabinet met technocraten, maar niet zomaar technocraten, niet zomaar geschoolde mensen. Wat we hebben ook gezien, wat geschoolde mensen als Van Tricht en anderen namelijk hier in Suriname konden uitspoken. Maar eerlijke mensen op de eerste plaats. Maar wie moet die opdracht geven? Ongeschoold zijn, maar het gaat om de eerlijkheid en die missen we enorm hier in Suriname op dit moment. Dat gaat toch niet gebeuren, want wie moet er nou de opdracht geven? Ik bedoel, stel bijvoorbeeld... Ik heb het ook gezegd en ik heb het ook vandaag viraal gestuurd. Het gaat niet gebeuren, ze gaan gewoon uitzitten vanwege het feit dat er geen alternatief is. En daarom denken ze dat ze kunnen maken en breken en dan zie je namelijk die machtswellustelingen in het kabinet, hoe ze namelijk tekeer gaan. Je hoeft maar één opmerking te maken en ze gaan als een olifant in een porseleinenkast tekeer hier in Suriname tegen mensen. Ik ga u zeggen, in vergelijking met het vorige kabinet, en dan praat ik niet over het vorige kabinet waar meneer Boutersen zich had vergrepen met zijn vrienden in 1982 aan mensen waarbij mensenlevens namelijk mensen hun leven hebben verloren. Maar ik moet zeggen, in vergelijking met wat we pas hebben gehad, je kan het niet vergelijken, totaal niet. Want ik heb nooit last gehad van mensen van de NDP, ondanks dat ik vrij scherp om de bocht kwam. Maar hier merk je dat ze vreselijk vals worden. Zodanig zelf heeft het zelf ook meegemaakt waar een minister van Volksgezondheid gewoon een advocaat heeft genomen. Eigenlijk om mij daar voor de rechter te slepen. Omdat hij waarschijnlijk schadevergoeding wilde. Of correctie. Omdat ik hem namelijk een Bollywood... Ik had hem namelijk een Bollywood star genoemd. En ook dat was een belediging aan zijn adres. Zo ver gaat men. Men is gewoon dolgeslagen in dit kabinet. Dus ja, ik ga u zeggen, met dit kabinet, vroeg of laat, het zal misschien niet 2025 halen of misschien wel, maar dan tegen die tijd zijn wij diep in de groene zoden begraven. Ik bedoel, maar het gaat nu al veel verder, want ik heb begrepen dat meneer Somohardjo ook bedreigd is. En sommige mensen zeggen dat hij zelf een paar klappen heeft geïncasseerd. Hij zegt van niet. Hij zegt dat hij wel, wel beledigd en bedreigd en heeft aangifte gedaan bij de politie. Ja, maar wat ik niet hoor, wat er precies is gebeurd. Want je hoort allerlei verhalen omtrent meneer Somohardjo. Maar waarom zou iemand jou zomaar bedreigen als er niet wat is gebeurd? Meneer Somohardjo blijft vreselijk wazig. Natuurlijk, hij is onder vuur. Ik gaf aan dat hij niet wilde zeggen waar het om ging. In Star News zegt hij dat. Ja,
In Starnieuws, hij was ergens en er is een meningsverschil ontstaan. Maar in een ander blad lees je weer een ander verhaal over een of andere vrouwengeschiedenis, et cetera. En ik weet het niet wat er namelijk is gebeurd, maar het is wel vervelend dat eigenlijk dit soort van figuren, in plaats dat ze zich bezighouden met eigenlijk de problemen van het land op te lossen, houden ze zich bezig met volkswinkels en dat soort van rommel meer, waar ze zelf hun geld verdienen. Jammer, jammer, jammer. Maar goed, we komen natuurlijk op deze kwesties terug, maar eigenlijk zouden we het vandaag over heel iets anders hebben. En daar geef ik je het woord voor. Ja, het gaat namelijk over een lezing die gehouden is door professor Kronenberg. Wie meneer Kronenberg is, daar komen we op terug. Het gaat over een berg en het gaat over een volksberg. Volksberg, daar heeft hij een boek over geschreven. Een heel interessant boek. Het is een collectors item, zoals ik heb begrepen. Dus wat dat aangaat, zou ik mensen toch aanraden om aan een exemplaar te komen. Ik heb zelf al een exemplaar, want waarschijnlijk zal het boek moeilijk te krijgen zijn. En het is een onderwerp dat op het ogenblik enorm speelt. Je weet, we zitten worldwide met een virus. En in dat boek wordt ook verteld hoe een virus geen onderscheid maakt en hoe een jonge onderzoeker op heel jonge leeftijd aan zijn einde kwam en wel op 27-jarige leeftijd. En het gaat om de jonge Duitse onderzoeker Friedrich Foltz. Die man is geboren in 1828 en zoals ik daarnet zei, hij stierf heel jong op 27-jarige leeftijd aan de gevolgen van gele koorts. Eerder was hij in prima conditie en had hij nog een heel leven voor zich. Maar een zware ziekte maakte geen onderscheid en die kiest natuurlijk zijn slachtoffers naar willekeur. En dit verhaal dat ik u breng is eigenlijk vastgelegd door heel de neus. En ik doe de presentaties voor uw luisteraars op deze ochtend daar in Nederland. Foltz had nog een ander virus onder de leden. Hij was helemaal gepakt door aarde en de natuur. Hij was er helemaal gek dus op. En Foltz was geboren in Hesse. Hesse, en dat is in Duitsland. En studeerde mijnbouw in Thaliter. Ook in Duitsland, belangrijk vanwege de kopermijnen die daar zijn. En vervolgens, en geologie, heeft hij toen gestudeerd in Gießen om in Mainz les te gaan geven. En al vroeg schreef hij over zijn geologische vondsten. En deze publicaties werden goed ontvangen, omdat ze leiden tot betere kennis van steenformaties in Europa. Hij werd benaderd om lid te worden van een Duitse commissie die in opdracht van de Nederlandse overheid moest onderzoeken of Suriname vanuit een geologische, en dan niet alleen een geologische hoor, maar ook een geneeskundige en landbouwkundige invalshoek geschikt was voor een Duits volksplanting. En deze uitdaging nam hij aan en daar verrichtte hij, kan ik u zeggen, belangrijke geologische, maar ook geografische en etnografische werkzaamheden. Maar ondanks de waardering voor de schoonheid van het oerwoud bleef hij heimwee hebben naar huis, dus naar Duitsland. Ook vanwege zijn aversie die hij tegen die tijd, let wel, hij is 1828 geboren, dus dan praten we over de periode 1850, 1855, in die periode praat je, 1853, 1855. Dus dat was nog zeker een, als je zegt, 8 jaar voor afschaffing van de slavernij. Maar die man toonde een verschrikkelijke aversie tegen de slavernij. En de leider van die commissie was een veearts. Een veearts die zijn nazaten nog hier in Suriname heeft. En toevallig weet ik dat een van zijn nazaten is een ene Elvin Dutenhofer. En die man was veearts en hij heette Friedrich Dutenhofer. Een achterneef van August Kappler en ook een voorvader van August Dutenhofer. En zo heb je nog een paar van ze die lopen. In elk geval de stichter van het grensdorpje Albina
dat vernoemd was naar de vrouw van Kappler. Die commissie was in januari 1853 al in Suriname. En in Suriname werd het reisgezelschap aangevuld met andere deskundigen, onder wie ene Johan Cato van Varsenveld, van Roosevelt, ja, een, die straat kennen we ook, Cato van Roosevelt-straat, die ook een journaal bijhield waaruit Kronenberg, daar heb ik het over professor Kronenberg, een man met een nul aanstelling aan de universiteit hier in Suriname. En die meneer Kronenberg, die heeft materiaal daaruit overgenomen. Dus uit het journaal van Cato van Roosevelt. En ook de toenmalige landdrost, en ja, dan kan je me vragen, ja, wat is een landdrost? Je moet zich voorstellen als een soort districtscommissaris in die tijd. En die man was districtscommissaris, dus landdrost zei men in die tijd van die Kerry. En die man heette Hermanus van Genderen, ook een bekende naam in Suriname. En die leverde informatie over de expeditie van Vos en naar de Nikeri-rivier. En zo heeft professor Kronenberg reconstructies gemaakt van diverse expedities als eerste één die werd uitgevoerd vanuit voordat eigenlijk Forts nog participeerde naar eigenlijk boven Suriname en de Para. En toen is de latere gouverneur van Suriname, hij is geen onbekende, Cornelius van Siepenstein, meegegaan. En die heeft deze expeditie kort weergegeven in zijn beschrijving. En die beschrijving heet de beschrijving van Suriname anno 1854. Cato van Roosevelt die maakte aantekeningen over de tweede reis naar de Komewijnen en de Tempatiekriek. En hij was niet erg positief over de verwerking van de producties en de producten hier in Suriname. Wat hij schreef is zelfs nu op dit moment heel actueel met de vorige regering, met deze regering. Kijkt u het verband 1853 en we zitten nu in 2021. Men zegt, en ik citeer, uit dit staaltje van nijverheid kan opgemerkt worden hoeveel vooruitgang er in Suriname is en welke verbetering er ingevoerd wordt. Alles blijft bij het oude, dat zit hier nog steeds hier in Suriname. Van het nieuwe heeft men een afkeer en de kolonie kwijnt weg. En tot de dag van vandaag kwijnt Suriname verder weg. Ook onder de vorige regering en ook onder deze regering. Ook hij schreef over de barbaarse wijze waarop slaven werden behandeld. Vos arriveerde in mei 1853, dus ietsje later, en sloot hij zich aan bij die groep, en was nogal teleurgesteld over het gebrek aan instrumenten en kaarten die er waren. Zijn eerste expeditie was naar beneden Saramaca, en uit die verslagen en een krantenartikel uit die tijd, en dat krantenartikel komt eigenlijk uit het Surinaams Weekblad, en dat artikel is gepubliceerd op 7 juli 1853, blijkt dat de commissie van mening was dat voor Europese kolonisatie Suriname niet geschikt was. En als vanzelfsprekend reageerden de planters hier woest op. Vos is zeer enthousiast over de fossielen die hij tijdens de reizen vindt. En veel minder bij hij was eigenlijk helemaal niet blij met de muskieten zoals wij die nog steeds hier kennen. En waar, terwijl ik dit voor die voorlees, zelf last van heb. De reis naar de boven Suriname stuit op Ganzee, waarom? Waar die Gramang hen verbood verder te reizen, omdat hij bang was dat zij waren gekomen om te spioneren en hen weer tot slaaf te maken. U weet, er waren veel weggevluchte slaven in die tijd en die zijn het oerwoud namelijk ingetrokken. En over de slavernij en de behandeling van de slaven schreef Vos zeer afkeurend.
De eerste reizen die leidde ertoe dat hij ziek werd en het herstelproces vorderde maar langzaam. Toch maakt hij nog enkele reizen die door Kronenberg gevisualiseerd zijn op een kaart vooraan in het boek. Met daarbij de nummers van de hoofdstukken waar de bijbehorende informatie is opgenomen. En zo bezochten ze nog Barbies en Demerara. Demerara is wat nu heet Georgetown. We weten, toen werd het nog Demerara genoemd, Georgetown. Dat is de nieuwe, dezelfde hoofdstad, maar de nieuwe naam van die hoofdstad. Waar de slavernij inmiddels in 1848 door de Engelsen was afgeschaft. Zoals u weet, slavenhandel is namelijk in 1833 afgeschaft. De Nederlanders gingen ermee door. Maar in 1848 is het in afgeschaft in de Engelse gebieden. En Vals bericht ook over de immigratie van Hindoestaanse contractarbeiders daar. En die opleving van de economie die dat tot gevolg heeft gehad. Vals geeft een kleurrijk portret van Nieuw Amsterdam en zijn bewoners. En hij verwijst naar wat men noemt Schomburg. Schomburg, zo heet hij dat. Een reisverslag van Georgetown, ook wel Klein Londen genoemd. Zo werd eigenlijk die hoofdstad daar genoemd, Klein Londen. De Nikeri wordt nog opgevaren en Vals komt bijna aan de vele kleine stromen die de bronnen van de quarantaine vormen. En via de Wayambo steekt Vals alleen door naar de Kopename. En hier aanschouwt hij vanaf de rivier als eerste Europeaan de berg die naar hem is vernoemd. Een grote kale granietrots. En er zijn mensen als Sunder die opmerkingen hebben gemaakt van ja, waarom moet die berg namelijk Valsberg genoemd worden en niet een andere Surinaamse naam. Maar ja, dit soort van gasten kan je niet kwalijk nemen, want ze zitten vaak met een minderwaardigheidscomplex. Want zo is men ook bezig allerlei straten hier de namen te veranderen, terwijl men de historie van die straten niet kent. En zo doet men aan geschiedvervalsing en geschiedverkrachting. In elk geval, de groep was 2 maanden onafgebroken in het binnenland. En uiteindelijk bevaren ze nog de Marowijne en de Manna rivier. Dat gebeurde binnendoor via de Komowijne en de Kotika. En bezoeken ze Albida. En Vals heeft een uitgebreid verslag omdat hij de potentie van dat gebied, dus dat gebied daar bij Albina, als Duitse volksplanting wel onderkent. En in april 1855 schreef hij aan Staring. Staring is namelijk de man die hem de opdracht heeft gegeven voor die expeditie, voor dat onderzoek, dat hij zijn taak heeft volbracht en dat hij plannen heeft naar huis terug te keren. Maar je moet weten, hij kreeg voor de 3e keer in zijn leven gele koorts en ditmaal was het fataal. Vlak voordat hij 28 werd, overleed hij op 6 augustus 1855 in Paramaribo. Ik kan u zeggen, veel is bekend gebleven over Vals en zijn reizen, doordat hij brieven schreef aan diverse mensen, onder wie zijn vriend, de geoloog Wijnand Staring. En vele zijn bewaard gebleven en Staring heeft zelfs de belangrijkste informatie in eigen woorden vastgelegd in wat men noemde in die tijd algemene kunst en letterbode. Dus dat was een tijdschrift van 1854 is het gepubliceerd en ook in 1855. En ook stuurde Vals geologische en botanische objecten naar Europa. Ze hadden elkaar in Haarlem leren kennen voordat Vals naar Suriname afreisde. Professor Karel Martin heeft een artikel over Vals gepubliceerd waar over meer in de West-Indische gids. En ook heeft professor Kronenberg afgedrukte brieven van Vals ingezien bij Karel Harnack in Duitsland, dacht ik. Verzamelaar van antiquarische en Surinaamse boeken. En deze waren nooit eerder geciteerd. Een tocht door de savanna van Suriname, Frederik Vals, in wat men kan noemen een praktisch volksboek.
Het is in daar het Museum voor Kunst en Natuur en Kunst en Wetenschap. Het is in Sneek gepubliceerd voor mensen die belangstelling hadden. En het is een publicatie uit 1863, het jaar waarin waarin namelijk de slavernij in Suriname werd afgeschaft. Harnack schreef hierover op zijn website over de oude boeken. En men zegt nog, onder de bewoners van het dorp bevonden zich een familie van kaboegers, Indianen. Is wat ze noemen kaboegroes hier in Suriname. Kaboeger, zeggen ze maar. Kaboegroes noemen ze. En dat waren afstammelingen van inheemsen en nazaten van Afrikanen. In andere landen noemen men een sambo. Een kruising tussen een Afrikaan en een Indiaan noemen ze in het buitenland Zambo, maar hier in Suriname noemen we die mensen namelijk Kaboegroes. En dit ras, en daarvan zegt men, is de mooiste soort mensen die Vols ooit had gezien. Ze waren donkerder van kleur dan de Caribbean, maar hun lichaam was evenrediger gebouwd. Het hoofdhaar is kort en kroes, maar niet zo sterk als bij eigenlijk de mensen van een Afrikaanse afkomst. De ogen zijn donker en vol vuur, dat schreef Vols. En de prijs der schoonheid zou voor hem zeker, dat zegt men, ik denk dat Kronenberg dat zegt, naar een Kaboegroe-Indiaans meisje zijn gegaan. Er is ook onderzoek gedaan naar Vols bij Naturalis Biodiversity Center. Dat is het Nederlands Centrum voor Biodiversiteit. Dat is ontstaan uit een fusie tussen het Zoologisch Museum in Amsterdam, het Nationaal Herbarium Nederland en het Natuurhistorisch Museum Naturalis. En diverse daar verwerkte gegevens zijn opgenomen in deze publicaties. En de Latijnse namen van de planten die zijn uitgezocht. Ze zijn uitgezocht door ene Roxali Bijmoer en ene Tinde van Andel. Ook in Suriname zegt men geen onbekende als het gaat om plantkundige zaken. Tussen Staring en Vols is ruzie ontstaan omdat Vols had toegezegd dat die informatie over de expedities en de daaruit voortvloeiende resultaten exclusief naar Nederland zou worden gestuurd. Maar Vols berichtte erover in Duitsland en daarvan kwamen berichten in de pers. En dit mondde uit in een heel, een streng gesprek in Suriname tussen de gouverneur en de commissie. Het trage reageren van Vols, en u moet begrijpen ook voor die tijd, de lange duur van de post werkte niet in positieve zin als het gaat om informatie verschaffen. Ook het boek van Siepenstein leidde ertoe dat de koning van Württemberg, daar heb ik het over Duitsland, al in 1845 wist van de ijzervoorkomens op de Blauwe Berg bij wat men noemt de plantage Vedra. En overigens zijn er ook spanningen ontstaan met het gouvernement over de begroting van die reizen. Het bleek een hele dure aangelegenheid, kostbare aangelegenheid te zijn. En intern liep het binnen de commissie ook niet altijd even vlot. Totdat zelfs gevraagd werd om Dutenhover buiten de groep te houden vanwege overmatig drankgebruik. En voldoende aanknopingspunten dus, zegt Kronenberg, om een onderzoek naar Vols' werk en het leven te doen. Om de verhalen enigszins chronologisch te ordenen, dat zegt Hilde Neus, onderbreekt Kronenberg de brieven af en toe om er een ander stuk in toe te voegen als aanvulling om het verhaal te complementeren. En eigenlijk te completeren. En dit maakt dat in de tekst diverse stemmen te horen zijn. En dat is fijn, vindt men, voor de afwisseling. Maar ook
verhelderend voor het idee over de denktrend en de werkwijze van de diverse expeditieleden. Nou, het boek van professor Kronenberg is uitgebracht door de Wallenburg Pers, uitgever van het boek dus, over Vos. Het heeft zijn naam eigenlijk eer aangedaan, zegt men. En er is een mooi en rijk, kleurrijk, eigenlijk geïllustreerd uitgave geworden, waarvan de teksten van Kronenberg vet zijn gedrukt en de andere geciteerde documenten die zijn in dunne letters. Het beklimmen eigenlijk van de Vosberg blijft een uitdaging en eigenlijk zou elke jonge Surinamer deze moeten aangaan om te beseffen hoe wonderlijk en hoe mooi onze natuur is. En om ervan doordrongen te raken dat deze natuur onze aandacht en bescherming verdient. Dus als er geen corona meer is en de mensen komen met vakantie, dan is het hun aangeraden om zo'n tocht te ondernemen naar de Vosberg. In elk geval, nogmaals, ik ben nog niet klaar, want ik kom zo direct op de persoon Salomon Kronenberg, een man waarmee ik ook nauw samenwerk. Dus behalve ADEC doet hij ook voor IBW University een begeleiding waar nodig. En als studenten, pas hebben we nog een heel prachtig afgestudeerde student gehad. Door de hand gegaan van professor Kronenberg en afgestudeerd aan de IBW University. Daar aan de Grote Kombeweg en Solomon Kronenberg. Dat boek heet De Man van de Berg. We blijven vanavond op de berg. Het is geschreven, het verhaal gaat over Friedrich Vos. De man heeft geleefd van 1828 tot 1855. Hij is een van de 27-jarigen die net als vele andere 27-jarigen in de vorige eeuw zijn overleden. We denken bijvoorbeeld aan Jim Morrison is een van ze. En die mevrouw die zong Peace of My Heart. Janis Joplin, die toen zong met de Holding Company. En zo heb je, en natuurlijk ook niet vergeten, die gitaarvirtuoos, Jimi Hendrix. Zijn allemaal mensen die op een of andere manier en nog vele anderen op 27-jarige leeftijd zijn overleden, net als Vos. En Kronenberg zegt nog, hij is jong gestorven. Het is een jong gestorven natuuronderzoeker in Suriname. En nogmaals, het boek is uitgebracht in Zutphen bij Wallenberg Pers. En ik zou de mensen ook willen aanraden, ook vanwege het feit dat het allemaal collectors items zijn. Er zijn niet veel exemplaren. Ik heb er toevallig één van. Moet ik namelijk ook hebben als Surinamer om je geschiedenis te kennen. En sterker nog, dit boek wordt op IBW University het komend collegejaar ook voorgeschreven bij het vak Wetenschapsgeschiedenis der Aardwetenschappen. Voor de rest kan ik u zeggen, er is een lezing geweest, er is een boekpresentatie geweest waar professor Wong, u moet begrijpen, wanneer ik praat over geologen en ik praat over Salomon Kronenberg en ik praat over Theo Wong, dat zijn mensen die verbonden zijn hier aan de ADEC University, maar dat zijn de grootste geologen ter wereld. U zult niet willen weten hoeveel deze mannen hebben gepubliceerd. Dus tussen al dat rommel dat daar zo'n beetje rondloopt daar bij ADEC, want we hebben een heleboel grappen die geen colleges komen geven, die geen onderzoek doen, maar wel maandelijks het geld nemen, kan ik u zeggen dat deze gasten behoren tot de groten der wereld. En één is een Surinamer, heel trots op. En de andere, Solomon Kronenberg, is een Nederlander die namelijk zijn hand of zijn hart eigenlijk verpand heeft aan Suriname. U weet het al, dat is de auteur, zoals ik het daarnet heb gezegd, van De Man van de Berg. En wie is die Kronenberg eigenlijk? Hij woonde vanaf 1972 enkele jaren in Suriname. Hij werkte bij de Geologisch Mijnbouwkundige Dienst, is wat men noemt GMD. En hij gaf les aan het IOL. En in 1994 kwam hij even terug op vakantie met zijn kinderen.
Nu is hij met Emiraat, moet u weten. En hij heeft een onbetaalde nul aanstelling aan de Anton de Kom Universiteit van Suriname. Professor Wong, die samen met hem, ze hebben ook een boek geschreven, want deze mensen ze publiceren in vergelijking met al die mankementachtige figuren die daar op ADEC rondlopen en weinig publiceren. Moet ik u zeggen, hij en professor Wong, die hebben samen een boek ook geschreven over de geologie in Suriname. En men heeft, die Wong heeft hem toen gevraagd om bij te dragen aan de opleiding geologie aan de Aderkust. En toen Kronenberg hier was, werkte hij samen met Theo Wong en ook een topper uit de Surinaamse historie. De man eigenlijk van Staatsolie, de oprichter, de grondlegger van Staatsolie, en dat is Eddie Jarab. Die drie die werkten samen bij de geologische mijnbouwkundige dienst. En in de 30 jaren sindsdien heeft hij een groot aantal andere banen in verschillende landen bekleed. Waaronder in Rusland. Ik heb begrepen, hij heeft 25 jaar in Rusland gezeten. Hij praat vloeiend Russisch. Hij heeft in Colombia ook gezeten. Hij heeft in Swaziland gezeten en nog meerdere landen, zoals professor Wong mij namelijk heeft toevertrouwd. In elk geval, de vader sprak 14 talen. Dus Kronenberg, Salomon Kronenberg, zijn vader, die sprak 14 talen. Maar Kronenberg, die spreekt veel meer talen. Overigens kan ik zeggen, hij spreekt vloeiend het Surinaams. Na een cursus, remote sensing, bij het ITC, dat is in Enschede in 1979, was Kronenberg als docent geologie. Maar niet alleen dat, hij verzorgde ook geomorfologie en remote sensing. Was hij verbonden aan het Centro Interamericano de Foto Interpretación in Bogotá, Colombia. En in 1982 werd hij aangesteld als hoogleraar geologie en mineralogie in Wageningen in Nederland. Van 1996 tot 2009 was hij hoogleraar toegepaste geologie aan de Technische Universiteit Delft. En wat betreft de klimaatverandering geldt Kronenberg als een criticus van het Kyoto-protocol. Hij relativeert de invloed van de mens binnen eigenlijk die hele lange geologische geschiedenis en wijst op de vele veranderingen in het klimaat waarnaar hij veelvuldig onderzoek deed. Een boek, en dat boek wordt ook binnen IBW University gebruikt, de menselijke maat, de aarde over 10.000 jaar, die won in 2007 de Eureka-prijs in Nederland. Al die tijd was hij eigenlijk niet met Suriname bezig. Maar inmiddels heeft hij meegewerkt aan twee mastersprogramma's voor de opleiding Mineral Geoscience. En daarnaast begeleidde hij een 2015-8 masterstudenten aan wie hij afstudeeronderwerpen voorstelde en met wie hij mee het veld inging. Dus nogmaals, hij heeft veel gedaan op het gebied van mineral geoscience. De fondsen voor tweemaal tweejarige opleidingen werden gesponsord door IAM Gold Roosevelt Gold Mines. Dit is één van de twee goudbedrijven die verschrikkelijk veel doet voor Suriname. Die andere, heb ik de indruk, die is meer bezig met goud weg te sjouwen en weg te dragen. En ik denk dat aan die andere Amerikaanse goudmaatschappij Suriname heel weinig heeft in vergelijking bijvoorbeeld met IAM Gold, met wie ik te maken heb gehad. Die neventak, petroleum geoscience, die werd financieel ondersteund door Staatsolie. En ik weet dat ook Jarab ook veel op dat gebied heeft gedaan en veel fondsen heeft vrijgegeven dat die masteropleiding opgezet kon worden. Momenteel draait er een internationaal onderzoeksprogramma waar ook Australië bij betrokken is. De minister van natuurlijke hulpbronnen, die heeft problemen met het programma, maar ja,
Dat is weer een van de mensen in het kabinet van meneer Santokki. Die mensen zijn rukraag geplaatst. Men heeft niet eens gekeken wat die mensen hun achtergrond is. Zelf heb ik begrepen, hij heeft een studie gedaan op ADEC. En dat is een administration, een something. In elk geval boekhouden van de overheid. Een van de makkelijkste studies die je op ADEC namelijk kan doen. Als je het niet haalt, dan ben je werkelijk dom geboren en je liefde. Maar goed, de man, heb ik begrepen, heeft verschrikkelijk veel problemen met het programma waar onderzoek gedaan gaat worden. En er is ook namelijk een andere directeur, een mevrouw waarvan ik de naam ga roepen, ga noemen, die zich verschrikkelijk verzet als het gaat om onderzoek en ontwikkeling, als het om deze zaken gaat, daar bij het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen. In 2019 is er een groot geologiecongres gehouden in Torarica. En die is eigenlijk gefinancierd onder andere, ik dacht weer door I Am Gold. Ik weet niet of die ander erbij was. Maar ja, die andere die verzet zich ook verschrikkelijk star naar als het gaat om fondsen. Het is hier op zijn Amerikaans, net als de bauxietmaatschappij Suralco, uitmijnen en als men klaar zijn die rommel achterlaten voor Suriname en wegwezen. Wat dat aangaat, toch mijn complimenten voor de Canadezen die wel veel doet ook voor de mensen daar in het gebied waarin ze mijnen. Er wordt onderzoek door studenten verricht naar de voorkomens van goud en ook edelstenen. En een van hen doet namelijk promotieonderzoek naar diamanten. De monsters komen van Noordoost-Suriname en die worden onderzocht in het laboratorium van ADEC. En er is gepubliceerd in de Journal of Gemology. I Am Gold stort geld in een doorlopend studiefonds. En dat studiefonds heet Suriname Environmental and Mining Foundation. En wat dat aangaat, die ene maatschappij heeft gezegd dat ze een fonds hebben van bijna een miljard. Maar wij die bezig zijn met mijnbouwopleidingen, we hebben er weinig van gemerkt. Des te meer hebben we het wel gemerkt, kan ik zeggen, van I Am Gold, die heel goed werk namelijk hier verricht. En daarmee, met die gelden uit het fonds, kunnen studies door studenten worden bekostigd. Momenteel is Kronenberg, hij was in Paramaribo hoor, in Suriname, om de studenten te begeleiden en een missie naar de Marowijnenrivier, die gaat hij doen in oktober tijdens de grote droge tijd. Hij is bezig dat voor te bereiden. Het internationale South American Exploration Initiative met experts uit Australië, Canada, Frankrijk, Frans-Guyana en de Guyana. Dat is hij allemaal namelijk bezig voor te bereiden. Hij is gisteren terug naar Nederland vertrokken. Er is een hele toestand hier geweest voor dingen die hij nodig had om onderzoek daar te verrichten. Dat Suriname ten goede zou komen, maar die mevrouw waarover ik het heb, die heeft namelijk een voet voor gestoken, die heeft een stok voor gestoken en dat onderzoek kan door die mevrouw, die zelfs ook een keertje voor mij heeft gewerkt hoor. Maar ja, ik moest afscheid van nemen, want het was niet dat wat ik namelijk zocht. En heeft hij die stenen niet mee kunnen nemen, stenen die weer bij de mijnbouwkundige dienst ingeleverd zouden worden. Maar u ziet hoe ontwikkelingen namelijk toegaan in Suriname. En zoals tijdens de vroege expedities zullen die begeleiders, zoals de Kulaman en de Koreaalvaders, voornamelijk Marons, die zijn het zijn Marons, maar nu in een andere hoedanigheid natuurlijk zullen ze functioneren. Veel van die Marons studeren, kan ik u zeggen, nu en hebben de lagere posities ingeruikt voor betere en vertonen een opwaartse mobiliteit met grote motivatie om hoger op te komen. Op dit moment hebben we binnen IBW een cohort met studenten, nieuwe studenten die mining doen.
geologie in feite. Die opleiding heet Mining and Resource Engineering. En op het overgrote deel van die mensen die zijn van Maron afkomst. En ik kan u zeggen, ze doen het heel goed zoals meneer Kronenberg dat zelf doet. Het is echt prettig om te zien. Vroeger had je meer Hindustanen, minder Marons, maar dat is even omgeslagen, niet dat je mensen van Surinamers van Hindustanse afkomst hebt. Je hebt ze nog, maar het is omgeslagen. Waarschijnlijk is dat ook medegekomen door eigenlijk de resultaten die door Marinus B. namelijk in het parlement zijn geboekt. En u weet, Marinus B. is zelfs ook iemand die van IBW is afgestudeerd. Een top student geweest, cum laude geslaagd. En opvallend is dat deze studenten het heel goed doen. Kronenberg benadrukt dat er zoveel talent is in Suriname en zoveel motivatie om nieuwe zaken aan te pakken. Alleen proeft hij ook dat de technische kennis hier is ondergewaardeerd. Even verwijst hij naar gonini.org, een website waarop alle kaarten met de uitgegeven concessies staan ingetekend. En dit is een project van de Stichting Bosbeheer en Bostoezicht. En de auteur, Kronenberg, is van mening dat er beter met de natuurlijke hulpbronnen kan worden omgegaan. De afgestudeerden blijven in Suriname. Ze blijven werkzaam bij Staatsolie, onder andere bij IAM Gold. Zijn ze ook, zijn veel werkzaam. En gelukkig is er weinig brain drain op dit gebied. Dat heb ik ook gemerkt. De meeste van onze mensen die zijn afgestudeerd bij de IBW, maar ook bij de ADEC, die komen bij Staatsolie en bij IAM Gold terecht. Ja. In 2019 was Kronenberg 4 maal in Suriname en in 2020 in maart voor het laatst en vlak voor de uitbraak van eigenlijk die coronacrisis was hij er. En voor deze reis was het aan de decaan, zegt hij, van die faculteit van ADEC om heel wat papierwerk in orde te maken. Ja. Zodat hij weer naar Suriname kon vliegen en toestemming kreeg van BOG, mits hij weer in quarantaine zou blijven. Momenteel, zegt hij, wachten er 6 studenten om af te studeren en alle randvoorwaarden daarvoor zijn in orde. De microscopen om de gesteente preparaten te bekijken, die staan klaar. En met de bachelorstudenten zal er gekeken worden naar de natuurlijke voorkomens van hoeveelheden kwik in gesteenten langs de Afobakkaweg. Die monsters ja? Die kunnen hier worden bewerkt in het lab, zegt hij, dus in Suriname. En dit project is aangevraagd door het NIMOS en in verband met het Minamata-verdrag heet dat ding, over natuurverhoud dat door de Surinaamse overheid is ondersteund en nu in uitvoer moet worden gebracht, is hij dan ook hier. Er wordt onderzocht hoeveel kwik er is in de bauxietvoorkomens en dit is een gesteente dat grote hoeveelheden kwikdampen kan bevatten. En deze werden bij de Suralco zelfs opgevangen en verkocht als kwikmateriaal. We gaan nu naar het einde. Ja, in elk geval, hij heeft een aantal boeken gepubliceerd. Taal is een hobby van Kronenberg. Hij spreekt een aantal talen en zoals hij mij heeft gezegd, hij is in juli terug. En in die tijd gaan we samen met onze studenten, dit, wat hij heeft gedaan afgelopen dinsdag, een boekpresentatie. We gaan weer een boekpresentatie houden. Iedereen zal dan welkom zijn. We zijn als IBW University bezig dat voor te bereiden. En de mensen van Suriname, die krijgen de gelegenheid natuurlijk in groter verband. Samen met professor Wong en anderen te komen en aanhoren wat deze grootheid, Kronenberg, samen met professor Wong, ook een andere grootheid te vertellen heeft aan dat publiek. Ik dank u voor uw aandacht. Ja, bedankt en tot een volgende keer.